Nadat hij 7 jaar lang uitsluitend in zijn nachtsociëteit gezongen had, trad Jacobs in 1903 eindelijk in de openbaarheid. Het liedje Aristocraatje dat u hierna hoort, behoorde daarbij tot zijn allereerste toneelrepertoire. Als zuigeling in de wieg gevierd, met kant en strikjes opgesierd, is hij de trots van pa en maatje, het aristocraatje. Men vliegt als hij maar even zacht, men haalt de dokter als hij kucht, en een grootmama vindt hem een plaatje, het aristocraatje. Dan komt de tijd voor het instituut, men zegt iets school, dat klinkt zo bruut. Ja, spreek maar Frans, heus, hij verstaat je, het aristocraatje. De knecht die zegt al jonge heren, en in de keuken keer op keer, grijpt hij de meiden bij der baadje, het aristocraatje. Het gymnasium komt dan aan de beurt, daar wordt al drak door hem gegeurd. Hij maakt met meisjes al een praatje, het aristocraatje. Hij voelt zich al reeds zo wijs, en geeft daarvan graag een bewijs. Het liefst met een Latijns citaatje, het aristocraatje. Daarna verbeuzelt hij zijn tijd, wat aan een universiteit. Hij speelt een slordig baccaraatje, het aristocraatje. Hij komt in weken niet op bed, hij heeft een kleur als een skelet. Hij lacht als pa hem zegt dat laatje, het aristocraatje. En raakt hij ooit gepromoveerd, is meestal zijn fortuin verteerd. Maar ach, hij ziet nog wel een gaatje, het aristocraatje. Een schatrijk huwelijk zal hij doen, en zo verguldt hij zijn blazoen. Zij met een dikker of een graatje, het aristocraatje. En heeft hij het zo ver gebracht, dan volgt de eerste huwelijkse nacht. Maar al wat een treurig kandidaatje, het aristocraatje. Haar ijdelheid wordt zwaar gestraft, daar ligt hij nu haar man, hij maft. En dan alreeds denkt ze, ik haat je, aristocraatje. En dan volgt een droef bestaan, daar beiden een eigen weg uitgaan. Hij zoekt zich wel een kameraadje, het aristocraatje. Maar ook mevrouw zoekt zich vertier, naar men beweert met de koetsier. En zo wordt hij misschien nog eens papaatje, het aristocraatje.